Ik kan niet uit Paul, Janne. Paul was voor de gras. Als kan ons maar net zo opvatten en akkos hier en ik in afval. Ja, net zo op die gras daar, ja. Dat is net Jan opgedaan. Als hij lang terug is, dan was het niet Jan. Dan doe je niet uit. Dat is leuk. Nee. Ik kan nou net plakken en hak hem weer aan die draad.